Jongen, hadden de bel gehoord? Ja. Dat is de bel van Letserung. Die is op mij. En de nog aan het vernemen. Allee. Ja. Een mooie te letteren. Maar ik kan sowieso nemen, de hoestig en voor mij geen zorg te maken. Ik ga het sowieso een beetje op de nerven, weet je. Ik ga wichtige zaken aanstaan. Ik hoop wel bovengrondse zaken. Alleen, ik werk wanneer het duister is. Wanneer anderen sloffen. Ja, dan werk ik niet. En vandaag, wanneer de zon schijnt, dat denk ik. Du denks. Wieder denker, ja. Weet ik ook, ik heb wel een idee wat ik aan denk. Ja. Aan die en aan de voet en aan de wereld, wie toch met jeet. En wat ik door Louis zou kunnen bijdragen aan het geluk van de wereld. Want ik kwam Louis, wie ziet die leven uit? Ik verg het je bun, ik weeg bedien je te klanten, ik spul je te je lazer. Weet je, dan vroeg ik me af, is dat het nun? Weet je, dan denk ik, op zoek naar mezelf. Dan kom ik allemaal bij die danken. Amen. Jongen, echt, en die is een gouden pastoor verloren, jongen. Weet je dat? Dat is daar. Jongen. Jongen van de toebak, kan er nog één liedje spelen? Dan maak je de laatste rung verder. We gaan vandaag samen nemen. Het is laat genoeg. Kom. Kom toch, hè? Dat is schat. Dat is leuk. Dat is gezellig. Is goed. Ja. Dan drinken we eens nog even wat. De bel had geklonken, het licht dat gedaan. Nog één rondje doepen en dan geven ze het eraan. De muziek gaat stiller, het laatste lied klinkt. Dan wie het vroeg nog eenmaal of nog enige drink. Het is Schletingstiel, het is Schletingstiel, het is Schletingstiel. Door wie het speult de glazer en poetst het buffet. Door joen van heen hebben, de breuzelt nog het. Een piets drukt der jas aan, der meid die moet met. Schreit, viergond hevig, zodat geen vergeet. De Schletingstiel, de Schletingstiel, de Schletingstiel. Der chef, immer durstig, bestelt nog een beer. Hij kriegt nog het laatste, want de chef is het kweer. Het kuppelke schmoest het, bij dich of bij mij. En hij fluistert bij Keetslig, zijn liefdesgedicht. De Schletingstiel, de Schletingstiel, de Schletingstiel. Der wil dit betalen en ook der biedt. Wel veel, want hij steekt al in wegen het kriet. De Frits gaat op Hema en zij daar gaat. Adieu, bis morgen, want daar zijn 4 uur weg. De Schletingstiel, de Schletingstiel, de Schletingstiel. De Schletingstiel, de Schletingstiel, de Schletingstiel. Jongen, van der Kast, er hoeft het in te pakken, wat? Want de klommelen maar door. Ik ga nog gewoon nog morgen betaald. Zeg, we kregen hij per oor betaald en niet per avond, hè?
De schenk trekt ik het vel over de oren, hoor. Maar. Jongen. Ja, Maar wordt ze nu nou om aan het rouwelen? Ja. Wat rouwelen? Ja, maar wordt ze nu aan het rouwelen? Al moet er nog Rouwelen. spa- Ja, Ja, wat rouwelen? Wat betekent dat? doe, wat rouwelen, dat is wat je allemaal oestig kunt. Uit mich? Ja. Of uit dich? Ja, und so alle zwei. Ja, okay. Dort sagt dafür, dat Virus zu gut verstehen. Maar rouwelen niet allemaal zo. Du kennst Frusi, dat voor dich de oren niet over de batsen Ja, trekken. dat. Wat? Ja. Want even dat zo doen, dan zou het zijn oeste oren kijken wie het wordt. Maar dan zit het wel lekker strak, hebben die paar kloeten wat vrij kregen. Ja, dat is waar. Maar weet je wat ik ga doen? Nee, wat is dat? Ik ga slapen. Dat merk ik. Dat is nou heel jong. Smeur, ja. Beste. Zeg wel, dat en ons Maastricht toch leuk en zie je wat. Snap ze niet, hè? Hey, Murray, ik weet niet wat u met Murray is, maar ik had in ieder geval een volle agenda. Oh. Ja, en een paar wichtige zaken te doen. En u weet, tussen ons naar u zal alles aardig werden. Nog vuur dat de haan 11 maal gekriend had. Zitten we gewoon hier in de bar. Ja, Dat genau. is helemaal zo. Lange ja. Adi, Die waar, jong. Ja. Jo, hoi. Had wel gelijk, wat is murgen? Dat heb ik ook niet begrepen. Of Carlijn. Hé. Weet je net? Maar Carlijn, Mama. Carlijn, daar had ze een mail van gehad, een WhatsApp-berichtje van gehad. Ik had in de brief geschikt, aangetekend en wel, een postdoel van ik ook nog gedaan, Messenger. Pap, wanneer ik dat alle nu moet lezen, dan hou ik toch graag geen tijd meer over om te Instagrammen. Oh, dat nog, ja. Alle dan nog, voor één keer nog voor je herinneren, hè, dat voor alle nu begrepen wat is. Morgen werd de kas gelegd van Spaarclub Het Futje. Daar ben je hier zelf ook bij. Ja. 52 jaar, wekenlang sparen. Je keer je in de geloof dat je. Ja. Morgen werd er gelegd en daarna is jaarvergadering. Dat hoort het. Met als allerwichtigste punt het jaarlijkse race. Ja. Nou, dan Dus- wil ik hopen dat het gaat gespaard is, wat? Dat we op reis willen. Ja, dat hoop Goed, jongen, ik. drink leeg. Dat Ik hoop ga ik hem op. ook. Ik wil naar bed. Dat zal in het zien. Ik drink dat niet meer goed. Kijk, dat is te veel. Kom. Nul. Die jong. Jongens, wat Wat rusten, wa? rusten. Tot morgen, jong. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Ik poets morgen wel. Hou nu geen zin meer. Ga naar bed. Ja, leeg goed, duur goed. Wat rusten.
Dat is voor. Spannende dag, u. Belangrijke dag. Drukke dag. Moet ik gaan werken. Ja, iets maar zuur maken. Oh, ik dat gisteren maar gedaan. Ja. Het is nu te laat voor, hè. Oh, dat band aan die gemak. Ja, dit is een stoel aan schuiven, kennen ze net. Fles leeg dan, dit jus. Ja, hel werken vandaag. Weer spannend, maar ja. De kast werd gelegd, hè. Een raceje. Spannend. Zo, die nuttigheid is wegvegen. Zo naad. Oh, die kast is ook hartstikke vies, man. Met de vingervlekken op. Jongen, ik kan toch net zo. Zo kent ze net gelijk weer, zo vies. Ba, ba, ba. Zo. Daar staat. Ja. Hey, nul. Oh, Hey, jongen. Nul. Ja, jongen. Hey. Zo. Hey. Spannende dag, u, hè? Dat is wel zo lang. Het is Zal allemaal wel hard net. werken werden. Zo. Dat kan je verhaal van, maar. Ik dacht het wel. Tenminste. Nog eens 2 tassen koffie. Ja? En daarna gaan ze maar misschien even de vuurrood tellen in de kelder. Oh, ja, dat kan wel goed. Maar ze maar 3 keer uitleggen. 0. Vertellen direct de kas en doe wits. Want van de kas tellen, er is geen bij. Dat doe ik met de lei. Geen erbij is geheim, is alleen voor het bestuur. Dat weet ze. Jeeke, joh, die met dat Ja, dikke ja. gedeuns van u. Ja, dat is Ik meen er nou echt dat in de heide dat die paar cent uit de kast kunt klauwen. Nou, dat Echt niet, joh, echt zou niet. zomaar eens kennen. Je gaat trouwens die kast bekijken en ze loopt vol vingervlekken. Oh, Je gaat ze eraf gewassen. Maar er zat nog wel flink gespaard, zie je, denk nou, ik. dat denk bedoel ik, ik hè? dus. Ja, Ja, genau. genau. Dus. Nou. Even kijken. Ja, zo, we kunnen beginnen. 0. Wat is? Nou, de kent gewoon door vuurrood. En dat kan er. Kelder, zolder, moest je Zeg zelf even. weten. Kijk maar. Wenn 4 fertig zijn, ik kom dich wel Ja. Ik zie maar afholen. kelder, Ik roep maar, roep ik ben zo Ah, heen. die- Ik nou. roep op dich. Adie. Ah, die wel, ja. Adie, nou. Adie. Jongen. Zo Zo droog goed. gewoon. Zo. Dat kan je vragen van. Alle. Kasboekhassen. Hannig, check. Sleutelassen. Hannig, check. Dan zou ik zeggen. Maak ze op. Leg ze neer. Het kunnen we alle nog in orde staan. Ja, het gaat om grote bedragen, jong. Oh, het moet allemaal geteld zien. Zo. Hoppakee. Nee. Ik huur niks, dat is veel papieren geld, denk ik, Paul. Dat zou ze maar kennen, hoor. Dat weet ze het niet. Dus, wat dat betreft, Ja, dat is helemaal spannend. Ik vind het toch wel... Zo. ja. de papieren, Nou. ik ben er verder vuur. Is er weer vuur? Jo. Ah, dan gaan we voor ons beginnen, hoor. Pen. Ding. Nog een voor wat? Jo, rook maar. 40, 60. Kan natuurlijk. Dan denk ik, Lei. wat is nu weer? Dat komt zij. Ja. Er zit niks, hè? Ja. Nee, er zit niks in. Oh, wie kan dat dan nu? Er zit gar niks in, überhaupt niks. Dat Ah, kan nee. toch niet? Had in de kast geklauwd, dat kan je niet anders. Ja, nu stond voor lekker erop nu. Godmeel. Ja, nou, hand van het probleem. Ja, vanmiddag is Nou, vergadering. ja, goed. Ja, en wie- Hoe ze mij niet te vertellen? Ja. Ik weet er alles van. Oh ja, Ja, veel moeten vanmiddag moffen in de vergadering. Vertellen dat niet in de Paul, kast ik zit. vind het prima. Doe best er vuurzitter, ik ben er penningmeester. Dus doe leg ze maar uit. Ja, dat is heel erg Ik zal fijn, niks. weet je wel. Nee. Mag ik Überhaupt het weer niks. opknappen, hè? Dat is fijn. Ja, voor best een vuurzitter. Ja, Vertel doe vanmiddag maar. is vergadering. De kan ze me nog meer vertellen. Ik ga de politie bellen. Vet hè. probleem, vuur. Vet probleem. Ik ga de politie Ja, bellen. pak de kloemel en bel. Ja, dat hoeft ze me niet te vertellen. Dat, 112. dat weet ik wel. Ja, dat doe ik dan. Ja, dat weet ik wel. Oh, dat doe ik Ik zo ben lang. in de vuurzitter, hè? Ja, Oh, dat bel. ja.
Ja, goedemiddag. Met Münsterman spreekt daar. Ja, Paul, Münsterman. Ja, Münsterman. Omlaut, dubbele N, dat is gewichtiger, daar komen ze vlotter. Nog maar. U omlaut, dubbele N. Ja, nee, genau, zo is het zes. Ja, precies. Huur, ik ben voorzitter van Spaarclub Het Futje van Wirtschaft Hingegen Hergotsfort. Verzend beklauwd. Zeg hem dat nu. Aan de Wilhelminaplei in Heerlen. Ja. Huur, en dan is het volgende is passeerd. Het reisje naar de kloten. We kennen het gewoon. Er is geen geld. Zeg hem dat nu. Nee, Huur. Vanmiddag gaan we voor de kas proberen te tellen, maar daar zat niks in. De kas is er nog, maar ze is leeg. De kas is er nog, maar ze is leeg. Genau. Ja. Nee, je krijgt had gespaard. Ik ga zelf ook nog 100 euro drinken door. Ze moeten in een checken. Wat ze nu de moel niet helskelen, hou ik de ging voor de bier op. Kan met de man. Jongen, Nee, dat wordt niet tegen u. Dat wordt kapot tegen van de een nerven. penningmeester. Dat is het niet voor mij. Ja, nee. Ja. Nee, daar wil ik geen aangifte van doen. Nee. Keulers is vanaf. Huur toch op, keel, ik word gek van... Nee, sorry. Kan er in de schikken, alsjeblieft. Dat kan dat opgelost werden. Nou. Ja. Dat is fijn. Ja, dat zou fijn zijn, want dat vanmiddag nog kan. Ja, super. Nee, hartstikke bedankt. Dank u wel. Jo, hoi. En nee, checken zijn hè? Nee, wat denkst u daar? Ja. En wie laat? Hangt er 0 holen, alsjeblieft, Lee. Jongen. Jongen. En Nul! En hang in de tussentijd de kas op, ja? 0! Ja, ik zit in de kelder. We zijn op kelder. Zit in de kelder. Kom, doe het. Ja, dat kan zo komen. Moet nog 2 flesjes bier tellen. Jongen. Ja, jongens. Zo, dag Hallo. mannen. Aan 2. Hallo. Hoi. Schön dat we er zitten. Repeteren nog even. Prachtig. Oh, jongen. Nou, kan ze komen, Ik ben joh. er al. Vlot gegangen, wa? Is het tellen gelukt? Alles goed Ja. gedaan? Super. Geen vlotje, hoor. Goed fijn, geteld, dan gaan we Hans. zo gaan, Ja. hoor. Vermoed even met het orkest met repeteren, zachten ze. Oh. Ken hoe nog? Zal ik de vergaderopstellingen klaarmaken? Oh, dat is misschien Ja. wel handig. Ja. Zo, Dan is dat dat in is één keer allemaal Moet ook gebeuren dan. Genau. Ik zoeg hem juist nog liggen, nu likken hij niet meer. Wij of hem zich gesnapt had, dat had ik niet gezien. Ik moet er goed op passen, wie hier naar het huisje komt. En pin hem kwijt, nu geet de prinsbouw tegen het plafond. Nu had ik het verzout, de scepter is geklauwd. Ik had mij geen gekuf, door vogel afgeschoten. Ik had mij geen gemak, hou ik het mij geloten. Ik was het niet, ik zoog het niet, het voor me gaat niet op. Het is gebeurd, nu schaam ik mich de ogen uit de kop. Ik had mij geen gekuf, door vogel afgeschoten. Ik had mij geen gemak, hou ik het mij geloten. Ik was het niet, ik zoog het niet, het voor me gaat niet op. Het is gebeurd, nu schaam ik mich de ogen uit de kop. Ja! Wij hadden metgenomen en is hem gauw gestrietst. Moet ik het ago geven of voor het vuur de wits? De stemming is gebroken en jong wat han ik vloek. De opperkriep in beslag, nu schoept de ganse kloep. Toen has het wel verzout, de scepter is geklauwd. Ik had mij geen gekuf, de vogel afgeschoten. Ik had mij geen gemak, hou ik het mij geloten. Ik was het niet, ik zoog het niet, het voel me gaat niet op. Het is gebeurd, nu schaam ik mich de ogen uit de kop. Ik had mij geen gekuf, de vogel afgeschoten. Ik had mij geen gemak, hou ik het mij geloten. Ik was het niet, ik zoog het niet, het voel me gaat niet op. Het is gebeurd, nu schaam ik mich de ogen uit de kop. Ja. Gaat meldde zich de ruimer en zag op zien meneer. Hier kent de scepter terug aan, dat koos een gevat weer. Ik snapte mich de wagel, het vaatgong hing erin. Nu ben ik door en vroeg ik mich, hoe is dat vaat nu in? Ik had het wel gezout, het vaat is mich geklauwd.
afgeschoten. Ik had me geen gemak, hou ik het mij geloten. Ik was het niet, ik zoog het niet, het vol me ga niet op. Het is gebeurd, nu schaam ik mich de ogen uit de kop. Ik had me geen gekuf, de vogel afgeschoten. Ik had me geen gemak, hou ik het mij geloten. Ik was het niet, ik zoog het niet, het vol me ga niet op. Het is gebeurd, nu schaam ik mich de ogen uit de kop. Ja. Nou, kijk, alles fertig. Ja, we gaan met de vergadering aanvangen. Als ze fijn gedaan. Dank Ja. je, dank je. John, Ja, de vinger. zover voor jou, hoor. Het is ook afgelopen. Wat is het nou? Ja, leuk. Ja, op de Jumbo. Ik wil kon het het niet laten liggen. Nee, dat Ik vond het snap zo ik. leuk. Jo, Ja, echt schattig. lekker, Ja, lekker. Echt heel leuk. Het past er gewoon bij nu. Maar wat had ze gekocht? Ja, ik hou me eigenlijk... Ik Ik had heb... vergadering, hè? Ja, Ja. Dat was net binnen. Ah, rustig. Nou, te jagen. We zijn toch op tijd of niet? Oh, netjes, netjes. Hebben ze de koffie verder? Zit Ja, zo fijn. wat te drinken? Ja, Annie. Hoi, hoi. Hallo, hallo. Goed voor te zitten. Ja, dat is Ik heb een grappie. Oh, lekker. dat is lekker, joh. Voor mij. Ja, voor zichzelf ook. hè? Zo. Dat is John. Nou, breng me ook geld met z'n Ja, kunt. Dank je, jong. Koffie voor alleen. Ja. Dames en heren, geachte leden van Spaarclub Het Futje. Kom. Van harte welkom op de 131ste jaarvergadering van ons Spaarclub. Onder het motto, weg het spaart, dat had je het. Ik open de vergadering met de christelijke groet, wanneer het hij is, de is voet. Ja. Wat? Ja. Het bestuur, ik en de lei, ja, Paul, ja. der Lee en ik. Het bestuur, de lei en ik, had unaniem besloten dat we terug kunnen kijken op een spaarzaam jaar. En dat we vooruit kunnen kijken op het komende jaar. Ja. De agenda zit als volgt goed, en ik ga door. Opening, ja. Welkom. Presentielijst, notulen van de vorige vergadering, mededelingen, post, actiepunten, honger, het reeske, uitbetalen, kkp's en sleten. Wacht even. Ja. Zag zo KKP's, wat zijn dat? Nee, dat weet ze wel. Nee. Dat zijn die kleine klote puntjes. Want zeker in moment de vergadering is gedaan, we kunnen gaan drinken, dan komt hij met die KKP's. Dus ik zou zeggen, zweeg langs de kind. Ja. Helemaal niet. Dank voor de hulp, beste Pieter. Ja. De agenda is duidelijk zo. Ja. Nou, voorzitter, ik hou waardig geweten wat nu in kast zit. Ja, Eerst wil ik even de presentielijst doornemen. Kunnen we even kijken of we het quorum halen? Wat? Sorry, voorzitter. Het quorum? Het quorum, is ja. dat? Kijken of we met genoeg leden zijn, want anders kunt de vergadering niet doorgaan. Oh, Snap ze? Oké, goed. Lei, schrijf ze met. Ja. Ja. De presentielijst. Allee. Welke leden zijn aanwezig? Serieus? Schrijf maar op, Lei, Jiekeren. Ik schrijf op Paul. Ja. Jiekeren. Ja. Welke leden zijn niet aanwezig? Schrijf maar op. Geen. Ik schrijf op. Genne. Welke leden hadden zich afgemeld? Had zich geen afgemeld. Of ze niet op te schrijven, geen had zich afgemeld. Oh, dat spaart er één. Nee, dat Oké. is hartstikke Nee, fijn. dat is goed. Dan denk ik dan nu dat het tijd werd voor een brainstorm over het reeske. Ja, dat liet me Ja, geweldig. maar goed, je hebt niet geweten wat we nu gespaard hebben. Wat dan eigenlijk gespaard? Pap, ik denk ook trouwens dat het wel goed... Meneer de vuurzitter, ik denk ook dat het verstandig is dat als ze dan een agenda hebben, dat voor ons terug gaan horen. Ja, zeker, ja, maar wij willen het kwijt voor de race. Eten, drinken, we gaan voor hen, weet je, wij sliepen bij Wem en zo. Eten, drinken, dat soort zaken. Ik zal even drinken. Ik hou zo'n dag 24 kratten bier, 2 blikjes cola, zero en 2 flesjes spa. Blauwe. huur op.
voor jullie niet meer een vrachtwagen. Dan moet ik de Louis gelijk geven. Dat komt van de sneetour. In plaats van beer kennen we misschien beter 25 flesje Elsmit. Oh, zo goed. Als we de Timmermans vergelijken. En van Timmermans. Ja. Misschien wordt hij dan een keer minister-president. Ja, maar voor dat moeten we nog een land uitzwingen. hoor. Maar voorzitter, wat ik vraag wil, wie wil, had ik nu eerlijk gevraagd? Ja, dat wil ik ook wel. ik wil Dat laten we vanuit, hè. wel Doe graag even een met- taal met wifi. Kunnen we dat opgeven? Wifi. Oh, wuurtjes, die vind ik ook lekker. Nee, wifi. Wifi. Nou, dat kunt. Hier, wij sliepen bij Wem. Het liefst zoveel Ja, mogelijk bij E. Dat is gezellig. En dat is ook billig. Is die probleem niet gelijk bij het Carlijn? Ik geloof dat zo gek best. Nee, ben sliep ik maar op, gek. ik slaap al weer op. Ik kan het papier Nou, wel ik maak volgen. het niet uit, hoor. Ik slaap hier kringen, geloof me. Ik ga nog Ierland gezien. Oh, sorry, Maar, meneer. voorzitter, ik wil even terug wat er nou dus opvroeg. Wat zit nu in die kast? Ja, Daar precies. komen we direct op terug. Wat dat slopen betreft trouwens, ik sloop alleen. Dat moderne gezuks, dat moet ik al nu niet Ja, aan. doe snurks. Ja, ik snurk, dat is prima. Ik moet dat moderne gezuks niet aan. Dus of ik sloop alleen, of 4 moeten voor jongen. Kies dat voor dat laatste. Dit. Moeilijke overgang. hè? Hele moeilijke overgang. Op mijn buurt, wo vier hoe stongen en als op vullen, als liedjes zongen, worden soms als ze ons niet verstongen en de vernieuwende traditie hou verdrongen. Toch een hand voor nu de oplossing gevonden, 4 moeten verjongen. Want we zijn nog lang niet uitgezongen en anders zelf nuis uitgevongen. Dus schijt die lief maar uit die longen, 4 moeten verjongen. Het is niks gezag, maar nu is bezongen. Wat we op deed, daar werd het van gevangen. Het werd in huizen langs maar opgedrongen, 4 moeten verjongen. La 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 la, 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 la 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 la. De pink komt niet, wie zich gongen, de hoorgrens is wie druk gedrongen en wie de boer en de batsen nog niet hongen. Aan 4 uur zelfs in dit keurslief weggebonden, want allemaal strak van boven en van onder, 4 moeten verjongen. Ja! Maar we zijn nog lang niet uitgezongen en anders zelf nuis uitgevongen. Dus schrijf die lief maar uit die longen, 4 moeten verjongen. Het is dus gezag en hoe het bezongen, wat we op deed, daar werd geen van gevonden. Het werd in huizen langs maar opgedrongen, 4 moeten verjongen. La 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 la, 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 la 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 la. De bulldogs had ons rumpelen druk gedrongen en vuur de lippen is er feller uit gevongen. Een lieve strak, de puutslevel verdrongen, ons is de moel aan de oren vastgebongen. Maar we zijn nog lang niet goed gezongen en anders zelf nuis goed gevongen. Dus schrijf die lief maar uit die longen, 4 moeten verjongen. Dus niks gezag en hoe het bezongen, wat we op deed, daar werd het van gevonden. Het werd in huizen dags maar opgedrongen, 4 moeten verjongen. La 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 la, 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 la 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 la.
Kunnen we dan nu eindelijk weer terug naar de vergadering? Meneer de voorzitter, waar zijn de notulen van de vorige vergadering? Ja. En de post, we begonnen niks over goed. Dat komt goed, dat komt goed. Vergeet meer. Vuur dat voor naar de KKP schunt. Wat denkt hier zou de bestemming moeten zijn voor onze race? Ja, maar dan zou je even moeten weten wat er in de kast zit. Nee, verhouden het race-doel. Het race-doel. Hoe gaat voor hen? Kom maar met het idee. De lekkerste is het Dank voor de tips. Ja, gaan ze op. Maar die had ik het gemist, moet je hem voor dat nu hebben? Ja, dan is het nu tijd voor de KKP's. Wat is dat? Wem darf ik het woord geven? Ja. Mich, meneer de voorzitter. Oh ja? We zijn nu toch wel heel erg benieuwd wat er eigenlijk in die kast zit. Ja, Hoeveel ja, gaat u merci vandaag, voor de voorzitter? Vandaag nog. Ja. Penningmeester. Ja, Ja, maar je weet het. Wie steekt het met de vereniging? hartstikke goed. Dat klinkt positief, dat is goed. Positief, dat is goed. En financieel gezien? Ook Ja. hartstikke goed. Cijfers willen we. Nou, is goed. Wat zit er in de kas, penningmeester? Kent ze het vinger? Jawel. En? Niks. Wat zegt het? Niks. Niet. Dat kan Oké, niet. nee. Wat? Nee, dat vind ik dan nog niet. Oh, nee! Oh, wilt ze gaan bestellen? Dan pak je de bus. Nee, man. Voorhand crisis. De kas is geklauwd. Ja, zie, die kas is geklauwd. Ze is leeg. Ja, het vorige weer was ook af. Voorhand de politie al gebeld en die schikken hun beste inspecteur. Dit vroeg ik voor een officieel statement van het bestuur van der Leyen mij. Geachte leden, voor stond voor grote uitdagingen. Voorhand geen nagel meer om aan geen ergens voor te kratsen. Jongen. Crisis. Maar het bestuur had zich bedacht dat we misschien een beroep kunnen doen op de crisismanager onder ons. Een van onze leden is ja ad interim tussendoor, weet ik veel, is snabbelende crisismanager. Dus het zou geweldig zijn, heer Clement, wanneer die u licht zou kunnen laten zien over wat hij passeerd is en wie voor misschien uit de crisis kunnen komen. Heer Clement, had er nog een gouden raad voor ons? Het is crisis, hè? Ja. Ja, dat is crisis is, moest ze mij hebben. Of althans, moest ze mij hebben. Maar recentelijk heb ik me ingeschreven bij de Kamer van Koophandel als eenmanszaak, als crisisinitiator. Crisisinitiator. Vonden ze toes wat een leuk idee. Die zag de Max toch helemaal van een mug, een olifant. Dus. En als er ergens dikke loef is en doe ik hem binnen een zeik. Dus. Ik denk, misschien is dat wel ideaal als je dich inschrijft als crisisinitiator. Dat ik... Oh ja, kijk, u moet weten, in alle eerlijkheid, beste dames en heren, loonvormende arbeid en ik is nooit de beste combinatie geweest. Het is net zo'n slechte combinatie als aquaplanning en aquavit. Dat is ook geen goede combinatie. Ik heb moeite gehad met loonvormende arbeid. Ik heb moeite gehad. Ik heb een autoriteitsprobleem. Ik geef het eerlijk toe. Een autoriteitsprobleem. Altijd problemen met de hiërarchie. Is dat de vierde dag als het te laat is steeds werk? Wat betekent dat? Ja, dat de donderdag is waarschijnlijk, weet ik veel. En ik denk, ik schreef begin in de Kamer van Koophandel, begin gewoon met op mezelf. Hè. De kans, ik vind mezelf een hartstikke sympathieke kerel, dus de kans dat ik mezelf ontslaan is erg klein natuurlijk. Is mij toch vorige week dinsdag bijna gebeurd. Ik sting met Paul Munsterman op de golfbaan. Ja, Paul golft inmiddels ook, hem kan het ook geen bal meer schelen, dus... we staan op de golfbaan. En Paul werd trouwens steeds beter. Hij had de afgelopen 4 weken al 4 caddies in de handicap gehouden. Dus het werd steeds beter met hem. En voor de golven een voelender, en voor de mensen die dat kennen, voelender de golfbaan, de 8e hole, daar lopen een weg achterlangs. En we staan ze de golven, er komt een liekenwagen langs en ik pak de padje af en ik wacht Paul, het is respectvol gemozen. Maar respectvol dat ze nog zoveel respect toont de vuur. Ja, ik ben er ook 22 jaar met getrouwd geweest. Hè?
Crisisinitiator hou ik gedacht. Weet je dat we nog eens keer ergens echt in de crisis van maken? We zijn toch wat dat betreft niks gewend. Elke kleine oneffenheid is meteen enige vorm van duurder helpen we helemaal niet meer. Ik denk echt in een crisis. Weet je, dat is een kleine oneffenheid voor €84 ex-BTW. Maak ik echt in een subsidiale crisis ervan. Weet je? Dat wordt eigenlijk de gedachte. Ik ben uit de tijd van de kabinetten van Kok en Balkenende en Rutte en Doveur Lubbers als ze achter elkaar uitspreekt, valt ze al in slaap. Weet je? Dus ik denk in een echte crisis. Toch, mevrouw, dan zit ik eens, ja, je zit ook al echt al bezig zo van ik hoop dat crisis komt. Ja, precies, ja. Een echte crisis. Maar tegenwoordig is graag een crisis meer nu, want tegenwoordig staan de Russen al voor de deur, dat is de nieuwe crisis. En even voor de duidelijkheid, daar hoef je er echt geen zorgen over te maken dat de Russen komen, echt niet. Je hebt het zo zitten uitrekenen en als die door de Duitse laagvlakte moeten komen, er staan 18 bouwstellen. Dus voordat die Russen hier zijn, duurt er nog even, denk ik, ja? En als ze dan eenmaal door die bouwstellen heen zijn, staan ze vast op de periferiek van Klazinaveen. Dus dat kan echt wel even uren. En mocht het dan lukken dat ze per se heilen komen, zou ik gewoon zeggen, bestrijd ze met bureaucratie. Laat ze gewoon een vergunning aanvragen voor een carport en die zijn zo weer terug naar... Crisisinitiator, dat wordt het idee. Ik denk, dan kent ze tenminste nog geld van die lijven maken als crisisinitiator. Maar als je kijkt naar het woordenboek der Nederlandse taal, de dikke Van Dalen, is een crisis het beste te definiëren als een ontwrichtende, instabiele noodsituatie die grote groepen, dan wel individuen, het functioneren onmogelijk maken. Dat is de definitie van een crisis. Dus je zou de schoenman voor de deur eigenlijk al kunnen definiëren als crisis. Ja, dat klopt, ja. Want er is sprake van verwachtheid, instabiliteit en dat een aantal groepen slechter functioneren. Dat is... Zoveel grappige mak over mijn schoenman begin ik te langzaam een beetje voor de schaam. Ik zag dan altijd zo van tegen mijn schoenman. Copernicus heeft gebeld. De wel dringt niet om dich. Ja, ik laat hier maar even in stilte vallen dat je op Wikipedia kunt opzoeken wat Copernicus is. Is dit nu, als je met z'n zit te eten, is dit nu runderverken? Zeg aan welke kant van de verchet? Ik heb zo ongelooflijk veel menselijke grappen over mijn schoenman gemaakt. Ik zou het liefst teruggaan in de tijd en het groot maken met haar. Ik zou het liefst een cruise of zo cadeau doen. Op de Titanic. Maar dat hij ook weer niet doen op de Titanic natuurlijk, want die boot moet ook ergens tegenaan varen natuurlijk. Hè? Maar een crisisinitiator hebben we niet meer nodig tegenwoordig. Zeker met het afgelopen kabinet. Die worden in staat de crisis duidelijk zelf te creëren. Ja, precies, ja. Er zijn ook een hoop klachten binnengekomen vanuit de cabaretiers in Nederland. Ook het motto, laat de grappen aan ons over, alsjeblieft, ja. We hebben een kabinet gehad dat cabaret binnen. Dat is schoof. Werkelijk, er zijn nog een paar maanden sinds van hem af, maar dat is schoof, werkelijk. Moet ik voorstellen, dat wordt onze minister-president. Dan komt in het buitenland en zegt, hello, I'm Dick, no pictures, please. Weet je het verschil tussen een loodgieter en schoof? De loodgieter koopt niet, de schoof geit niet. Maar dan gaat vrouwelijke minister van Asiel en Migratie, Faber. Faber. De liefdesbaby van Gargamel en vrouwtje Theeleper. Gadverdamme zeg. En dan mochten die kinderen niet naar de Efteling toe, omdat dat de luxe was. Had helemaal niks mee te maken, want die Faber wil gewoon niet dat we in Nederland erachter komen dat hier op zaterdagmiddag in de Efteling biekenlust in het peperkoekenhuisje die hekt. Dat wordt eigenlijk. Ja, ik snap dat ik een beetje moet doen kijken met PVV-grapjes, dat snap ik. Er zijn de mensen wel weer 7 knieën gaan lopen natuurlijk. Ja, dat wilden ze gaan niet. Hè. Ik moet een beetje uitkijken, dat realiseer ik me nog aan de aanleiding van de verkiezingsuitslag. Vindt waarschijnlijk 53% van u me niet leuk. Tenzij die andere 47% binnen zijn. Dat kan natuurlijk ook. Nee, we houden eigenlijk een briljant kabinet. Eucalypta belde nog. Kent je Eucalypta nog? Van Paulus de Bospooier. Kent je dat nog? Ja, Paulus de Bos. Ja, ik weet dat het eigenlijk Paulus de Boskabouter is, dat weet ik ook. Maar als Boskabouter is tegenwoordig ook geen rode cent meer te verdienen. Dus hij is met Eucalypta door en een paar takken wieven een bordeel begonnen. Maar dat is een heel ander verhaal. Dat moest ik maar even laten gaan. En Eucalypta die belde en zei, ik vind het eigenlijk schandalig dat Dylan Jezelgus heks genoemd is. Dat vond ik schandalig. Dat wordt niet leuk voor de andere heksen.
En om het groot te maken, kreeg Dylan gewoon straks ook gewoon een ministerie, waarschijnlijk justitie. En dan gaat ze of met de bezem er doorheen of ze vlucht erop weg. Dat weten we nog niet precies. En de Joost Eertmans, wat houden we voor een stap bij bedacht? Bij Joost Eertmans. Wat heeft hij jong tegen de opticien gezegd dat hij opticien zo beledigd is geweest dat hij hem der bril verkocht heeft? Daar hebben ze geen crisisinitiator voor nodig. Echt niet. Nee, die maken zelf genoeg crisis. Wie zegt je, mevrouw Trump? Nee, ik weet dat je er niks zag, maar dat speel ik even, ja? God. Doe er gewoon even met, liever. Kom. Ja, Trump. Nee, Trump, mevrouw? Kijk me nog zo aan. Wat? Nee, maar Trump is geen crisis. Trump is een ramp. Dat is ganz anders. Wie zo'n Trump is het toch eigenlijk maar wel heel erg groot dat celdeling niet altijd leidt tot evolutie. Hè? Ja, met Trump dan krijg je het lastig zitten de laatste tijd. Dat heeft niks te maken met dat hamburger- en cola-dieet, maar dan kunnen de Italiaanse voetbalbazen moeten voort. Dat is infantilo. En hij pakt zich ook alle prijzen. Hè? Alle prijzen pakten zich, ook de Nobelprijs pakte zich in. Misschien echt een leuke gelegenheid voor de wingbulen hier verzameld. Als ze eens een keer een ijzel wil zoetreiken. Ja, maar die Trump, dat is toch het grootste votlok van West-Europa, werkelijk. Dit mislukte handje gever, de wortel, werkelijk. En dan moest natuurlijk vreselijk goed kijken wat ze zei. Natuurlijk, je snapt natuurlijk, als ze op die social media feed, dat heb je allemaal gelezen, op de social media te veel kritisch bent over Trump, dan mochten ze de Verenigde Staten niet meer in. Maar ja, met mijn palmares is de kans klein dat ik überhaupt Horst Amerika nog binnenkom. Dus, Laat voor Amerika maar gewoon links liggen. Laat voor maar weer focussen op Europa, dat wat we zelf kennen. Laat voor Amerika maar links liggen. Dan liggen het op de kaartenhoogtes, liggen laten. En laten we eerlijk zijn, alles wat mooi is in de Verenigde Staten wordt er al lang voordat er Amerikanen worden. Sterker nog, het wordt ook al mooi voordat er Winnie toe wordt. Maar dat doet er niet toe. Dat is even een terzijde. Crisisinitiator, dat wordt een idee. Maar ik werd nergens meer voor gebeld. Dus neem eens meer dat ik nog vreug van, maak er dus een goede crisis van. En ik zit aldaag maar achter mijn venster te scrollen. Ik ga te ergeren. Maar daar ik een hekel aan heb. En lui als die door winkel uitlopen, niet kiezen of ze naar links of naar rechts gaan. Weet je waar ik een spuughekel aan heb? En lui die midden op straat stil blijven staan. En één op zich heen kijken. Van die lui die denken dat de ganse wereld op hun heen drieënt. Dat soort lui. Lui die toe zijn lamp ophangen en dan de per in de log houden en wachten tot de wereld gaat drieën. Dat soort lui. Bah, wat heb ik een hekel aan dat soort lui. Van lui die met een fietshelm op in de winkel staan. Dat soort lui. Daar heb ik toch zo'n ongelooflijke hekel aan. Van die lui die in de winkel waar ze met 3 flesjes bier aan de kassa staan. Godverdomme, zeg ik werkelijk. Zijn er geen waarden en normen meer in dit land? Het is beer per krat en wien per doos, ja? Vreselijk. Vreselijk. Vreselijke hekel heb ik aan jullie. Vreselijke hekel heb ik aan jullie. Waar ik ook een hekel aan heb. Bejaarden op een elektrische fiets. Daar heb ik ook een hekel aan. Bejaarden op een elektrische fiets. Fatbikes heb ik ook een hekel aan. Fatbikes. Maar dat is helemaal geen fatshaming, want in mijn buurt is elke bike een fatbike voor de duidelijkheid. Ja? Maar bejaarden op een fatbike zou ik zeggen, opveuren de Batavus en dan kijken wat er in de eerste bocht gebeurt. Boostig op het gezicht. Ook geen helm, allemaal hersenletsel wat mij betreft, ja? Ja, dat is hartstikke zielig, maar we hebben nu met hersenletsel nu. Dan ga ik neem eens meer naar Johan Derksen en VI. Kom op! Oh, dat kothekel aan dat, Johan Derksen werkelijk vreselijke mening met snor. Ik zou zeggen, terugbrengen naar het asiel. En als ze hem niet terug willen hebben, spuitje geven, ja? Weet je goed, gewoon een hekel, René van der Gijp, daar hebben we gewoon een vreselijke hekel aan, zeg. Gadverdamme, dat heeft mislukte pellet Ritalin. Dat is het bewijs dat we in Nederland graag geen boerkaverbod nodig hebben. Daar moet een laken overheen over de ekel. Gordon, daar heb ik ook een hekel aan, zeg. Gadverdamme. Vreselijk figuur. Maar er ook een hekel aan heb. Ludie in een ANWB-winkel staan zich niet schamen dat ze allebei dezelfde regenjesjes aan hebben. Daar heb ik ook een hekel aan, ja. Gadverdamme. Maar er ook vreselijk aan kan ergeren. Ludie gourmetten, dat zeg ik ook zo verschrikkelijk. Komt ze eten, kan ze godverdikke dezelfde fraas nog weer maken, zeg. Of Ludie denken dat Vignetta de is is. Daar heb ik ook zo'n hekel aan. Maar er ook een hekel aan heb. Polonaise, daar heb ik ook een hekel aan. Boah, wat heb ik daar een hekel aan. De eerste bij gebrek aan schouwen. Padatadaida, padatadaida. Gadverdamme heb ik daar een hekel aan, ja. Maar daar word je niet tegen ken.
Als ik een pizza bestel aan de andere kant, kan ik u helpen. Dat kan ik ook niet tegen. Kan ik u helpen? Ja, ik hou graag een tankdop van een Ford Taunus uit 72. Nou goed. Ik wil een pizza doen, piemelkeer. Godverdamme, een stomme flauwekul. Maar dat moet niet tegen. Ik ken Ludi in een Italiaans restaurant, waar ik spontaan Italiaans kon kallen. Dat kan ik ook niet tegen. Ik ga toch zeker ook niet ziek huilen als ik een broodwurst bestel, ja? Vreselijke hekel heb ik aan dat soort lui. Maar die vreselijke lui die 2 weken in Spanje geweest en dan terugkomt en zeggen... ik moet echt wel wennen in Nederland. Heb schatverdamme 2 weken de frikandel in het Hollands besteld, hoor. Hoe links erin in de pijl, ja, doe eens dat ze best, ja. Of van die mislukte Chardonnay-trutten die helemaal gek zijn van Japan. Dat verhoest hoe sushi doe eens. Schatverdamme eigenlijk. Oh, wij hebben ook zo'n vreselijke hekel. Manselui met stertjes, daar heb ik een hekel aan. Manselui met kapjes, daar heb ik ook een hekel aan, ja. En duo's die er liedjes van maken, daar heb ik ook een hekel aan, ja. Manselui met stertjes, daar is de guillotine voor goed gevonden. En een van die stertjes. Dat is hetzelfde wie kerels in een korte broek. Je hebt niks tegen lui in een korte broek, maar nee, dat is een 6 gewerb is, ja. Kerels die met een rugzak naar werk gaan. Er best nog geen 12 keer, daar heb ik een vreselijke hekel aan. Een vreselijke hekel heb ik daar aan. Maar er gewoon een hekel aan heb. Lui die in Azië op zoek gaan naar zichzelf. Ik zou zeggen, kijk op het rijbewijs, ja. De vergeelde kop achter de plastic. Dat bist hoe, ja. Van die lui die een wereldveranderende ervaring hebben gehad in Azië... omdat ze zich voor $50 hebben laten tillen door een hitsige taxichauffeur in Bangkok. Daar heb ik een hekel aan, ja. Maar dan moet je nog een vuil grote hekel aan hebben. Scènezanger Kloe. Daar heb ik eigenlijk een hekel aan. Daar zult je het met moeten doen, beste heren. Hartelijke dank, heer Clement, voor deze schön en welgemengde woord. Ja, gouden raad is duur, hè. Ja. Ja, en duur is het probleem, want want je geld. Nee. En ohne geld heb je toch geen race. Niks. Maar we kunnen bijvoorbeeld wel crowdfunding doen. Crowdfunding. Crowdfunding. Wat is dat? Ja, zit nooit crowdfunding. Crowdfunding. Nou, voorbeeld, du lienst mich 100 euro. Ja. Ja, dan geef ik dich 50 euro terug. Ja. En dan zeg ik tegen dich, nu stond verkiet, zo vallen 52 euro kwijt. Oh ja. Ja, maar... Al wel, goedenavond, hè. Mijn naam is Plumeau, hè. Jules Plumeau. Voorheen detectieve in Gemmenig, tegenwoordig inspecteur in het prachtige Belgische plaatsje Dolin. Ja. En mijn baas heeft mij hierheen gestuurd, maar ik voelde aan mijn eigen speurwater al aan. Er heeft zich hier een ernstig misdrijf plaatsgevonden, hè? Oh, ja, ik wil me er weer niet mee bemoeien, maar dat misdrijf moet nog vastgesteld worden. Maar het kunt je ook eens zo maar zien dat jij een je trieën uithaalt. Nee, dat ken je. 4 keer per jaar doe ik met Leiden kast lichten. En dan schrijft dat alle nu op in zijn beukje. Dat kent niet. Ja, de jongen van het bestuur. Ja. Silence, hè? Silence! Is dit de spaarkas waar het om draait, hè? Ja. Ik zal het corpus delicti eens even onderzoeken, hè? We hebben die korpen schitter onderzoeken. Ik zie in ieder geval geen sporen van braak, hè? Zetten alle nu moeten braken. Dat is een machine uit goed. Wat de beer van ons gaat. Nee. En ook geen vingerafdrukken, hè? Dat is vreemd, hè? Dat is zeer verdacht, hè? De meeste mensen hebben toch vingers, hè? Nee, dat had hij vanmiddag alle nu ervan afgeveegd. Ja, je moet zo erin, maar dan wordt het vies. Ja. Ja. Ik zal het laten onderzoeken, hè? DNA in het Zuiderland, hè? Hoe zou dat zien? Heel even zetterd. Een zetter. Eén ding kan ik wel al zeggen, hè? De diefstal heeft plaatsgevonden tussen 1:30 en 2:00. Hè? Dat heb ik gezien op de camerabeelden van het café. Hè? En ik heb ook alvast de PC van de VOD gehakt. Hè? En dat alles zonder geweer. Hè?
geweer? Wat voor geweer? Een geweer? Is dat Ja, nee, de nee, politie nee, zonder geweer? Deze Oh, neem is ik dat in ieder niet geval waar? in beslag. Een geweer. Dat zaten ze vroeger allemaal bij de Duitse lotto op de televisie. Dat ze dat zagen, maar daar kan ze niks er tegen inbrengen. Ja, een geweer. Al wel, ik zal deze spaarkas in ieder geval in beslag nemen. Hè. En dan wil ik van u allemaal nog wat wangslijm afnemen. Hè. Ja, dus als u allemaal gaat staan, hop, hop. Voort dan mee, hè. Dan steek ik u een stokje in. Zo, dat gaat ook mee naar Zuiderland. Hè. Het enige wat ik nu nog wil doen, is u allen verhoren. Hè. Ik zal u dadelijk allemaal oproepen. Hè. Dat is het probleem niet. Hè. En u hoeft de waarheid niet tegen mij te vertellen. Hè. Daar kom ik toch wel achter. Hè. Ja. En, ja, kijk. eens even een verhoorstoel erbij. Hè. Voor deze keer mag u trouwens een versnapering alcoholisch drinken. Dat is geen probleem, hè. Tegen de zenuwen, zullen we maar zeggen, hè. Wie zal ik als eerste bij mij roepen, hè? Nou, pak even Jet. De uitbater, 0. U staat toch. Zitten, hè. En voort een beetje. Ik heb niet de hele avond de tijd, hè. Hey. Voornaam, roepnaam, adres, geboortedatum. Het hele rattenplan wil ik weten, hè. Nou, ik ben er 0 Geurte. Geboren. De 18e december 1956. En ik woon hier aan de Wilhelminaplein in een café, hingen naar het slot. En beroepsmatig word ik eerst gediplomeerd kostganger. Maar ik ben nu gescheiden van tafel en bed en van tijdzone. En nu ben ik inmiddels eigenaar en wiet van de Vod. Zo, hè. Ja, zo. En waar was u vannacht tussen 1:30 en 2 uur, hè? Vannacht. Oh, vannacht hoor ik bij het Rita. Of het Anita. Nee, in de Rita... Rita heet de Anita Bar. En daar word ik even, want die had touw op deze avond. En ik denk, ga ik toch lekker gezellig heen. En dan had hij even iets van mij gedaan. Bij het Rita, hè? Ja. Is dat die met die rode haren misschien, hè? Nee, die andere. Het Anita? Ja, die. Met die Ja, met die zo, hè? blonde haren. Afijn, hè? Afijn. En waren er nog getuigen bij, of zo? Ja, het Rita wordt toch ook door. En wat heeft u dan gedaan daar in het café, hè? Wat is er zo in een café waar ze lang bent? Verand gaat gesmoes en Verand is een paar piekelootjes gedronken en daarna had het is nog een gewoon sigarenpiepen. Gerookt. U heeft dus ook nog het rookverbod overtreden, hè? Nee, de zaak wordt oud. Dus dat is verdacht, meneer. Dat is zeer verdacht, hè? Metvallen. Voegt u zich maar weer bij uw cliëntelen, hè? gelukkig. Ik weet even voldoende, hè? Volgende. Meneer met die vla, kom hier. Hop, hè? Naam, achternaam, geboortedatum, adres, alles wil ik weten van u, hè? Pieter Arnoldus Matthäus Pam Roberts, hoofdstraat in Austra, 5 augustus 86, ondernummer en rasartiest. En u heeft kringen onder de ogen, hè? Wat heb ik? Dat mensen niet. Hè? Waar komen die vandaan dan, hè? Oh, dat moet van vannacht geweest zijn. Ja. Vannacht? En waar was u dan tussen 1:30 en 2 uur, hè? Ik ben Voor de draad ermee, hè? Ik ben de ganse nacht met Patty Pam Pam op Siep geweest. De Patty Pam Pam? En wie is dat dan, hè? Kan zij getuigen misschien? Ja, die ken ik wel eens verregelen, maar dat doet zeker 1,5 uur of ik daarmee heb zitten. Dat... Dus die heeft eigenlijk helemaal geen alibi, hè? Weet u wat hij doet? Ga die maar weer weg, hè? Ga die maar weer weg. Ik word gek hier, hè? Man.
Wie is er nog meer? U mevrouw, hè? Kom die ook maar eens even zitten, hè? Kom! Naam! Schoon Barwasser. Wie? Schoon Barwasser. Ik ben Akille van de Welpen van de Verkennerij. En ik ben nog geen activist. Ik begeleid in een rusthuis. Noodsrust. En ik werk ook als gastvrouw op een boot. Henry de Nos. Leuk met allemaal lui erop. Dat is echt heel leuk. En trouwens, ik spaar van Lipsloot. Weet je, vroeger zoeten die in een tuut chips. Hè? En als ze niet oppassen, als ze er op beert, dan houdt ze de tankbouw even. Ik wist alleen nog 11:33. Had misschien een van die nog geheim liggen. Maar dan gaan ze even kijken. Ik weet het niet. Maar ja, weet je, nu die flippers niet meer zo. De kids niet meer vingen op Google. Ik heb even alles afgegoogeld. Het gaat niet weten. Nu ben ik Pokémon-kaarten sparen. Pokémon-kaarten. Dit is toch niet normaal meer, hè? Spaar er ook Pokémon-kaarten. Ga die ook maar zitten, hè? Is iedereen hier helemaal kapot daarboven, of wat is hier, hè? Ik ga me beraden, hè? Dit is een ingewikkelde zaak, hè? Een ingewikkelde zaak, hè? Ik ga er vandoor, hè? En u blijft allemaal hier, hè? Niemand verlaat het etablissement, hè? U slaapt maar op de grond, dat bent u waarschijnlijk al gewend, of niet? En wie doet dat dan met eten? U zit in een café, hier is te drinken genoeg. Pinda's, weet ik al wel niet. Water en brood misschien, kunt u daar al aan wennen, hè? Ik ben er vandoor. Oh, en Louis? Ja. De nooduitgang en de deur van de kelder, die laat ik bewaken, hè? Niemand verlaat dit pand, hè? Jongen, nou, dat is ook mee hard. Dat is ze verder met die. Ze zagen wel het gyroscoop met puimpjes in de lood. Maar wanneer ik in de lood uitkijk, daar voel ik me gekloot. Overal zijn die cup, die barsten van het geld. En kijk ik dan eens in het begin, daar zie ik wat me valt. Een nageluje wagel en een gouden ambaboer. Ik viel aan de Côte d'Azur met marmer op de vloer. De supervlotte rempen en een chique motorboot. De planken vol met vendingen, de ganse boel vol goed. Een bootkostuum uit Engeland, een strakke spijkerbroek. Een brede vaste loven, vereiste biscuit. Dat is de blauwe, dat is chic. Toch met z'n verdruwen, magnifiek. Nu stel ik het vuur, dat huurens alle duiven. Daar word je geliefd, de rijkste man verpassen. Dat is met de blauwe, dat is chic. Toch met z'n verdruwen, magnifiek. De Stradivarius, als spier ik zelf geen goed. De boemen in de boemen gaat wie eierbouw zo goed. Het meisje in de Playboy met de nietjes in de boel. En bij de buurman in de gaat de schöne rozenstoel. Een vleegmachine met stewardess, Picasso schönste doel. En bij de vaste loven vereist de bis in moog. Dat is het grauwe, dat is chic. Toch is ze van dreumen magnifiek. Nu stel ik het vuur dat burens alle duiven dik. Daar word je geliefd, de rijkste man van Strassenwijk. Dat is met de grauwe, dat is chic. Toch is ze van dreumen magnifiek. Maar zouden ze mij snappen, daar had ik geen paraat. Daar huur ik van mijn laatste geld een henge advocaat. Dat is met de klauwen, dat is chic. De kitsen van dreumen, magnifiek. Nu stel ik het vuur dat burens alle duiven dik. Daar word je geliefd, de rijkste man van Spassenwijk. Dat is met de klauwen, dat is chic. De kitsen van dreumen, magnifiek. De kitsen van dreumen, magnifiek.
Weet ze, Minnig en zo ja jaloers hier, want ze dan vertelt dat ze opgesloten zit in die stamwirtschaft. Maar ik vind het maar ziek. Ja. Het lijkt wel koopbouwen in de Sarol. Zo'n 7 man door en nog geen kloten te doen. Echt hoor. Ik heb misschien wel een idee. Oh, Ja, alsjeblieft. we kunnen ons ongeree gaat verhalen vertellen. En dan moet het gewoon u vergeet dat het nog erger is dan hij vastzit in de wirtschaft. Oh, dus hij is een goedje nog. Nee, zo moet het niet. Oh, wacht. Nee, dat weet ik misschien wel, Gert. Maar stil ligt vuur. Is me gebeurd. Ah? Deze met aan een wedstrijd hè, voor drag queens. Dan moesten zich daar eerst anderhalf uur voor in de spelmuur zitten, gans alles strak trekken. Dan deed ze zich suspenties aan, zonnegel op. Dan moesten die netkousen aan en denk eraan, geen loker komen in die netkousen, want dat mag niet. Dan deed ze zich de kleed aan, alle opvullingen, hyper, ritsen toe, preug op. Mag ze 3 flikvlakken aan de achterhoed salto op de bühne. En dan vult ze dan niet in de prijs. Dus wat gebeurt? De geest weer terug naar het backstage. Hè. Dan moesten ze daar afdoen, alles afsmeken. Best een anderhalf uur weer. Komen ze het dan weer halen. Hebben ze toch gewonnen. Ja, want dat wat wel gewonnen had, wordt een echt frommes. Oh ja. Maar dat je dat van tevoren dan niet kon. Oh, maar ik weet ook nog wel één. Is me ook echt gebeurd, hè. Let's op een oven. Boer te regen in het wienziep, dat was niet normaal. Weet je, ik denk gewoon eens op 10 nog gebeden. Ik doe me toch boema, dreef met de kruidspang in, doe met de tandenbeurtje in de ulke. Begint de hond onder te piepen. Echt. Moet hij nog uit? Nou, dan had ik met de badjes aangedaan, de slupjes, de straat op. Wemblauw begint het gezicht. Door overbuurman, door Kees. Dat oud wief hing je immer achter de venster. Hè. Doe geloof het niet. Nou, ik loop de straat af. De eerstvolgende wat ik maar tegenkom. Dat derken van de pancraat. Nee, hij moet toch. Doe vrucht zich af, want het is zo laat het de straat. Ja, dat snap ik wel niet. Oh, maar op dat truc weer even later. We gingen de microfoon onder de naast. Toch, Wim Vreemd. Van dat programma Smullen met Wim van de Radio Barstad. Echt, hé. Nou, uiteindelijk. En dat thee had al gedaan. Ik ben vroeger de GB zeker natuurlijk mensen wie goed zo. Schoggelt dat teer zo goed en dan ga ik goed die schweiderie ook nog opruimen. Kom dan maar eens even in. Dat is zo. Dat is wel heftig. Hier wil het wel een reuze met aan, hè? Ja, dat is zo'n beetje zwaar, joh. Dat is goed, hè? Nou ja, misschien kom ik daar niet overheen, maar ik wil toch gewoon proberen ook een verhaaltje te vertellen. Weet je namelijk hoe ik helemaal niet tegen kan? Anna? Millig. In de zomerdag op het terras Oh, zitten. dat is leuk. Dat is leuk. Dat is zeker leuk, maar daar zitten al u. Ja, maar Alle stoelen zijn bezat. Ja, maar En dan zit de vrouw, kom we gaan de stad in. Ja, kom we gaan op het terras zitten. Ja, dat moest wel. Geen plaats, 0, 0,0, niks. Jikkermiddag in de zomer werd ik met dichte stad in gewoon. Toen wist toch kent ze mich met stroven. En toch had ik het warm gedaan. De ganse stad is uitgelopen. Wel 1000 man zijn op de been. Dus kom, vergonden ze in het drinken. Bliek dat toch niet zo'n goed idee. Veel terrassen op de plein. Maar nergens is een stukje vrij. En ruikt dat immers, kom maar hei. Daar zet toe dicht, vlot erbij. Veel terrassen op de plein. Maar nergens is een stukje vrij. En ruikt dat immers, kom maar hei. Daar zet toe dicht, gans vlot erbij. Toen wil ze ook immer met de waan gaan. Dus geen alcohol viel mee. Door cola kom ik bouw de hoos uit. En ik haal weer een wien voor dich. Dan moest ze ook nog bitterpulkes. En han ik weer de moel verbrand. Nee, dat nu de eerste keer is. Maar ik kan niet zeggen dat het went. Veel terrassen op de plein. Maar nergens is een stukje vrij. En roept dat immers, kom maar hei. Daar zet toe dich gans vlot erbij.
Overal klinkt angelmuziek. Het liep wel kermis, jikkerdag. Nou, twee stond toeten mij te oeren. En ligt de bas mij op de maag. Veel terrassen op de plein. Maar nergens is een stukje vrij. En roept dat iemand kom maar heen. Daar zetst u dich gans vlot erbij. Veel terrassen op de plein. Maar nergens is een stukje vrij. En roept dat iemand kom maar heen. Daar zetst u dich gans vlot erbij. Ja, en hoe dan? Hoe zit voor je met het schootfatsoen? Zeg, gaat dat maar een hele zoe. Eerst werd ze beklauwd en vervolgens werd ze opgesloten in een café met water en brood. Dat is een politie, hè? Men zou zich voor minder achter de trein werpen. Kom. Ducht het zo voor niet gewoon. Zeg maar, omdat we je toch al zitten, voor de gezelligheid een pauze maken. Ja, dat is echt een slecht idee. Ja. Ja, het had dus al iets beter, jongen, hoor. Ja, dat kan ze wel zeggen, ja. Ja, de mam zag immer, wanneer het slecht gaat, dan moest ze zingen. Zingen? Ja. Dus papa, Dat wat is denkt ze nieuw. ervan? Zullen we de boel een beetje opfleuren met een leedje? Ja, leuk. Ja, is goed, prima. Jo. Ik zit hij op een kruk en kijk het rond op groot geluk of ik mijn vrienden gezien. En al voorbij de pelden voor het toch weer bij de bank over gestangersmachine. Al is het nu de 11e, de ziekenweg hetzelfde of het snijdt of rent. Vier houden hij toch afgekald, niet gisteren, niet morgen, maar vanochtend. Antiek zitten de zaten en dan hebben een aparte en een achterie. Strak is het hij gedaan, ja dan kunnen we hem gewoon en ben ik gans terug hier. Ze had mich niet gebeld en ik had geen het verteld dat je het veranderd zou zien. Het steed hij zwaar op wit zodat ik dat niet vlot vergeet, ik weet het ook niet meer. Beneden heb je kwietworst om hoe ik er in het lied, dat ben ik niet gewend. Ik hou zo geen geen spas gehad, niet gisteren, niet morgen, maar vanochtend. Beneden heb je kwietworst om hoe ik er in het lied, dat ben ik niet gewend. Ik hou zo geen spas gehad, niet gisteren, niet morgen, maar vanochtend. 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 Vanochtend.
Louis. Zitten. Louis, zitten. Kom op. Heeft u ook nog een achternaam? En graag zou ik ook willen weten uw verblijfplaats. Of heeft u die misschien niet? Hè? Dingenskirche. Dingenskirche. Dordinker. En ik ga wel een vaste verblijfplaats. Tuurlijk, ik ben veel hij, ik zit aan die, of ik zit hier, maar ik ga ook een vaste verblijfplaats, ja. Het is wel maar een caravan, maar het is een vaste verblijfplaats. En is er nog iemand anders in die caravan, hè? Veerkaktussen. Oh. En die heb ik was. En waar was u vannacht? Zwarmaboet. Zwarmaboet. Ik word in de Zwarmaboet. De Mohammed en Ali had me gezien. Zwarmaboet. Ik kan het ruiken, hè? 3 knoflooksaus met sambalsaus, zeker, of niet? U overtuigt mij niet, Louis. En dat is verdacht, hè? Zeer verdacht. Maar u mag gaan. Want ik heb al mijn hoofdverdachten zo langzamerhand wel genad, hè? Ik ga gewoon nog eens een paar vraagjes stellen aan wat mensen zoals deze mevrouw bijvoorbeeld. Wat is uw naam, hè? Ik ben het Carlijn Munsterman. En ik ben de dochter van hem. En daarmee ben ik wel genoeg gestraft, maar ik nog niet. Ja. En heeft u nog misschien een alibi of zo, hè? Waar woont u? Ik woon heem. En waar is dat? Waar er sleutel past. En heeft u getuigen? Ja, alleen mijn cavia. Oh, maar. Naam? Ja, de heet André van Duin. Ik heb het over deze meneer, die is niet zo bekend, hè? Wie bent u dan? Ik ben de Paul van duo Paul en Leo. En waar was u vannacht? Ik word, nadat hij sleten wordt, ben ik met de lei, bij de lei nog een paar afzakkertjes gaan pakken. Ja. Genau. Ja. Zijn daar getuigen van? Ja, de vrouw van de lei, die had mij naar boete geworpen wie vergeet Helen zingen voor. Dus u had waarschijnlijk weer te veel gedronken, hè? Nou. En hier, meneer de artiest, hè? Heeft hier nog iets toe te voegen? Nou, nee, maar je kunt nog een columnje regelen als je wilt. Of ik schrijf een klein toneelstukje of een musicaltje kan ik nog wel regelen. Of ik misschien kan ze gaan promoveren aan de NAR-universiteit. Dus misschien ook wel... Silence! Ik zeg alleen maar niks meer. Ik trek me wel weer terug, hè? Het is ingewikkeld allemaal, hè? Maar ik ben zelfs terug, hè? Om 7 uur. 7 uur. Oh. 7 is de klok. Nog lang doen we dat. Ah, tussen 6 en 7. Oh. Dat is 7. Ja. Jongen, dat zit er voor joh. Ja. Had je een leuk idee om het te doen? Nou, ik kan misschien geen columns voorlezen. Nee. Dat is goed. Gelukt. Oh, ik heb een idee. Ik heb echt een fantastisch idee. Ik moet wel eerst even een factcheck met nog doen om even te kijken dat we op dezelfde page zitten, oké? Ja. Fact-check. Laten we maar even de her komen. Punt 1. Verzend beklauwd, hè, de kans. Ja. Fact. Punt 2, de inspecteur Plumeau, die denkt dat Enne van Ostad had gedaan. Ja, ik denk dat. Weet ik wel zeker. Ja, en punt 3, ohne geld gereesken. Nee, dat is Nee, dat klopt. Zou ze zeggen. Ja. Maar wat nu als iemand gewoon een idee had, waardoor je toch een race kunnen maken en dan kind dat hij pitchen? Ja, dat vind je jullie idee. Van jullie is die pitchen. Los verdomme Nee. Ik ben pitchen wie een elevator pitch. Wat? In een lift? Nee, help me. Een elevator pitch wil zeggen dat ze een project voorstellen deze in een korte tijd, zoals ze normaal in een lift spendeert. Ik daar hoe ze is, maar heel kort mogen ze het voorstellen. Ik weet een idee, ik doe met. Oh, leuk. Ik heb ook een leuk idee. Oh, geweldig, Sharon. Ik laat wel even zien wie dat maakt, want ik ken het natuurlijk als beste. Dat is mijn bedrijf ook op het lief geschreven. Zo verder. Evenementenbureau CS to het Vest mag het dit jaar mogelijk voor de Spaarclub om een scheepsrace te maken. Wat? Shit. Vooral met de boot. Boet. Ja, dat is geweldig.
verschepen in op de MS Henry Dunant. Chique boot, zo gaat weer blauwe shoot, alleen dan voor jullie die wel nog te redden zijn. En met de MS Henry Dunant gaan we in 3 dagen nog kunnen. Dat wordt geweldig. Abort willen we voor alle gemakken voorzien. We willen geanimeerd. Door als animeren meisje het Sharon. Gastvrouw. Door als gastvrouw het Sharon. En we gaan allerlei leuke spelletjes doen. We gaan schoelen met vierkante schiefjes en rongleuker. We gaan kiezen met zelf metgenomen prijs. En als afsluiter gaan we ook nog het liedje zingen samen met Erlei. Liek dat niet fantastisch? Nou, dat gaan we dus niet doen. Nee, wat is dat? Ik heb een veel beter idee. Het is niet ganz gratis, moet ik erbij zeggen. Het is een €11,11 per persoon. Maar dan gaan we met mijn bedrijf een flinke pan uit met de bus naar Kochem aan de Moezel. Ja. Hey, koffie en koeken en dat terug. Gewoon in de dag op en af. Weet je wat we doen? We spelen er eens even uit. Maak eens 2 rijen hier met steul achterin. Het voor een chauffeur in het midden. Het voor een chauffeur. Dat ben ik. Door te gaan, daar gaan we dan eens even naartoe. 2 rijen steul, ja, kom maar. Zo. Daar. Ik heb een stuur ergens. Even kijken. Zo. Daar is het stuur. Zo. Kijk, kom. We hebben hier alles. We hebben alles. Even kijken. Lei, zet de motor vast aan. Dan kent de verwarming alvast warm draaien. Zet je hier in de bus? Nou. Oké. Hallo? Weet u huren? Ja. Dames en heren, hartelijk welkom in de bus naar Kochem aan de Moezel. Mogen ik een daarvoor een applaus en doe maar een schietgebedje, want dit is de chauffeur, hier is de Lei. Hallo, kan er mij huren? Ja, ik ben er Lei, ik ben de chauffeur van de Guum. Met mij kan er alles zien uit, behalve de gozie. Ja, ik ben een witzige chauffeur, ik weet het wel. Even een taak van de huishoudelijke afdeling. Het volgende, dit is een LTM-bus. Hij is natuurlijk geen wc erin. Dus, een rush staat de zeeboot bovenop de hemelsleiter, daar kan er plassen. Ik ga nog een plastic duur ergens, want te veel, dat wordt te duur. Want in het goed werd of je het hyperventileren, moet zich maar even melden. En geen zie ik achter op die achterbank. Hoor. Daar gaat we. Ik heb een potje met vet al op de tafel gezet. Ik heb een potje vet gezet. Nu komt het tweede couplet. Ik heb een potje met vet. Dames en heren, mogen de aandacht verzint Just Verbiekerig, dus herzlich willkommen in Duitsland. Ik heb voor deze reis onze hobby-sommelier bereid gevonden om het een en ander over wien te komen vertellen. Dus mogen een applaus voor de heer Ramon Clement. Ik heb hier een Vrekse scherpe Chateau de la Mestos. Dat trekt goed weg met de Chateau Migraine en de Chardonnay. De proeft nog zwarte proemen. En een beetje beter, dat ze goed doordrinkt, een beetje koelstup. Nou, ruikt nog niks en smaakt nog niks. Ik ben erg zoer. Ik ga ook nog een fles wien nemen. Een Spielberger Nakt Aas. Moet 50-45. Oh, van de Louis, jongen. Daar wil ik niks mee te maken hebben. Ja, daar komen we wel op terug, joh. Daar komen we wel op terug. Oh, nee. Nee. Op de tafel gezet. Oh, man. Ik heb een potje Pieter. Dat moet rammelen. Zing doe het alsjeblieft, Pieter. Hey. Zing doe het. Hey. Houd de eind maar in het stuur. Kunnen we allemaal de handjes omhoog doen? Ja, doe maar even allemaal met. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. De hupste ganse week gewerkt, kom maar met. Nee, we gaan niet naar de kerk, kom maar met. Steed het weekend voor de deur, geef ik her die leven kleur. Kom maar met, kom maar met, kom maar met. Steed het weekend voor de deur, geef ik her die leven kleur. Kom maar met, kom maar met, kom maar met. Bist je fertig met de baas, kom maar met. Ja, dan huffen 4 glaas, kom maar met.
Ik ben een plaatsje aan de fit voor de baas, niet op de glit. Kom maar met, kom maar met, kom maar met. Ik weet een plaatsje aan de fit voor de baas, niet op de glit. Kom maar met, kom maar met, kom maar met. Oké, alle handjes in de bus. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Komen de boeren op de gaaf, kom maar met. Gisteren blijven dicht te braaf, kom maar met. De lichtste stinken in die wit, vulste garot niet meer fit. Kom maar met, kom maar met, kom maar met. De lichtste stinken in die wit, vulste garot niet meer fit. Kom maar met, kom maar met, kom maar met. Kom maar met, dan gaan we erop uit. Kom maar met, dan laat ik te genieten. Kom maar met, ik weet hoe het te doen is. Kom maar met, want een kochen is een feest. Kom maar met, ik met. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Oké, we zijn er weer nog over. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Kijk, die lief moet er ook met, hè. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Oh, haha, we zijn er. Och Pieter, dat was geweldig. Ja. En Amy Song is nog een idee voor het dan. Ik heb nog een idee. Dat was even, ik zat even de motor uit, man. Zo, rust. Ja? Zijn er nog klaar voor? Nee, dan maar. Ja? G-O-E-D-Z-O-O. Goed zo, goed zo, goed zo, zo. Ik heb nog een idee. B-R-A-V-O-O-O. Bravo, bravo, bravo voor je. Ja, zo wie er weet, hè. Ik ben het schoonbouwwasser. Ik ben Akela van de Welperie in en Oeterbusch. Ja, dat komt goed. Wat er voor mij uit je kiezen doet, hè, dan ben ik u een geheel verzorgd scoutingkamp op het Bekkerveld met kampvuur. Gratis! Of Geweldig. nog van die boenhemkes aan. Nee, die hummetjes, dat is niet meer van deze tijd. Mevrouw de Akela. Ik hou een vraagje. Wie dan voor dat met slopen? Oh, daar heb ik over nagedacht. Ja. Ik heb namelijk Maxi Scouting Tante genderneutraal. Oh nee. Ja, ik had het toezicht. We slopen allemaal samen in die tent met een meter hoedé en de heng boven de sloopzak. Meter hoe die hangt boven de sloopzak, hè? Ja, ja, ja. Genoteerd? En we doen aan spel en sport in de bush. Ik leer het knoop liggen, de platte knoop en bijvoorbeeld de paalstier leer ik ook nog. Ik denk dat ik toch niet aan met je dan. Ja, ik ben al in de club van mezelf. Maar we hebben ook marshmallows voor bij het kampvuur. En we hebben ranja met een rietje. Alles gratis. Dus dan wil het dat. Zijn er nog klaar voor? Nee, zeker. Akela, wij doen ons best. Oh, wat zijn er toch een fantastische groep En nu. u doet de rest. Dat is sowieso hoor. Wel, weet je wat nog leuker is? Samen zingen bij het kampvuur. Momentje. Ik heb een boom. We zitten niet in de bus. We zijn nu met mijn idee bezig. Die steunt de songteksten in. En dat geldt ook voor u allen nu. Ja, zie je. Liedjes zingen. De songteksten. En dat gaan we samen aan het kampvuur als de hekwermen uit de keel smeren. Pieter, dat is nooit meer. Ik ga dat zo met zwaar warm met de voeten. Ja, gewoon echt een bril waar. Harry van IJs moet zo wiet van ons af, allang niet meer gezien. Door onder bij de krutsing met zijn kuts van Ubaksberg, ja daar woont de Harry van IJs. Ook nog kan met Noorderpje IJs, daar woont de Harry woont. Door onder bij de krutsing met zijn kuts van Ubaksberg, ja daar woont de Harry van IJs. Ook nog kan
creatief. Ogen, oren, puntje van de naast. Kookschouwers, creatief, creatief. Kookschouwers, creatief, creatief. Kookschouwers, creatief, creatief. Ogen, oren, puntje van de naast. Kookschouwers, creatief, creatief. Ja! De beste en schutste verein van de vod is toch spaarploegen, boelegerie. Vier sparen nog centen, vergeven niks zo, voor een steekje, want dat is zo chic. Komt nog nieuwjaarsdag, werd de kas gelicht en de centen op tafel geknipt. Jongens in de spaarploeg met vuurtje en vier golven samen op schip. Tiralala, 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 tiralala. Hoi, hoi! Jongens in de spaarploeg met vuurtje en vier golven samen op schip. Ich habe ein Schwesterchen Weben an die Köpfe, hip, hoi. Kann ich Schwesterchen Weben an die Köpfe, hip, hoi. Ich habe ein Schwesterchen Weben, ein Schwesterchen Weben, ein Schwesterchen Weben an die Köpfe, hip, hoi. Singen, ah, ja, yippie, yippie, yay. Singen, ah, ja, yippie, yippie, yay. Singen, ah, ja, yippie, yeah, ah, ja, yippie, ah, ja, yippie, yippie, yay. En ze kunt met hun rollator, en ze kunt. En ze kunt met hun rollator, en ze kunt. Hiep, hoi. En ze kunt met hun rollator, ze kunt met hun rollator, ze kunt met hun rollator, en ze kunt. Hiep, hoi. Zingen, ah ja, yippie, yippie, yay. Zingen, ah ja, yippie, yippie, yay. Zingen, ah ja, yippie, yeah, ah ja, yippie, ah ja, yippie, yippie, yay. Een varkensburger uit Benzenrode en Süße aber wieder stort. Een varkensburger uit Benzenrode en Süße aber wieder stort. Van vuur naar hingen we links naar rechts. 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 Geen hurke gruiter op zijn kop. Door vuur had hij nu een bruidsje op. Geen hurke gruiter op zijn kop. Door vuur had hij nu een bruidsje op. Van vuur naar hingen we links naar rechts. Van vuur naar hingen we links naar rechts. Van vuur naar hingen we links naar rechts. Van vuur naar hingen we nog een keer. Van vuur naar hingen we links naar rechts. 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 Mi Conny ruikt naar baby lotion. Ik ruik hem en zie hem niet meer. Mi Conny ruikt naar baby lotion. Had in hem mi Conny gezien. Ik ruik, oh ik ruik mi Conny niet meer. Ik ruik, oh ik ruik mi Conny niet meer. De winksaus ruikt naar baby lotion. Dat schijnt geen bijzonders te zien. De winksaus ruikt naar baby lotion. Nu ruik ik mijn Conny niet meer. Ik ruik, oh ik ruik mijn Conny niet meer. Ik ruik, oh ik ruik mijn Conny niet meer. Laatste keer, kom op!
geweldige groep. Ja, en dan moeten we voor de snoe kiezen tussen de ideeën. Nou, hè. ik ben van hoe hen, man. Vind ik wel lastig. Ja, zie je die? Ja, maar de hand volgt de police, dat plumo, Oh, wie is dat? Dat vergeten we zijn wel een beetje huur. Nou, ik denk, ik wil wel een spaarcenten terug. En ik zou wel eens keer willen weten waar is dat gekuuf hebt. Ja, over kuurvierkant, hè. We zouden ook een kerkrook kennen. Jongen, en dan jongen, van jullie als muziekkapel. Nou, van hun mee komen die ogen aan duur. Ze blij in de kerkrook dat er een paar maanden komen. Misschien kunnen we nog de weertje afkomen. De weertje, dat kan misschien een vaart weer. Dan de slagboom dan. Ja, de slagboom, ja. Oh, Paul. Weet je wat ze dan kunt doen? Nee. Van die zon. Kerkruid, zo'n liedje. Sun, Kerkruid, Ja, dat kent je. Kom, dat punt vandaag. Vuur je nog keer in hele kerk is wel in de dag, mensen. Oké. Echt waar. Fransje, pas maar op, en dan zit je het vurig erop. Fransje, pas maar op, en dan zit je het vurig erop. Wat was er maar aan je vangen, daar spoel je het muisje hangen. Fransje, pas maar op, en dan zit je het vurig erop. Fransje, pas maar op, en dan zit je het vuur dicht op. Fransje, pas maar op, en dan zit je het vuur dicht op. Wat als ze dan aan je vangen, dan spoel je het muisje hangen. Fransje, pas maar op, en dan zit je het vuur dicht op.
maakt mich heen, die maakt mich haar, die maakt mich vol, la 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 la. Die mokkel, die maakt mich hoog. Ja, die mokkel, ja, die pul, die wil ik hutsen. Ja, die mokkel, ja, die pul, die wil ik haar. Ja, die mokkel, ja, die pul, die wil ik hutsen. Ja, die mokkel, ja, die pul, die wil ik haar. Die maakt mich heen, die maakt mich haar, die maakt mich vol, la la la. Die mokkel, die maakt mich hoog. Ja, die mokkel, ja, die pul, die wil ik hutsen. Ja, die mokkel, ja, die pul, die wil ik haar. Ich will ein Schwipsje haben, so ganz klein Schwipsje Ich will nicht blau sein, auch nicht genau sein. Ich will ein Schwipsje haben, so ganz klein Schwipsje Ich will halt immer lustig sein, ein Jahr nicht mehr. Hoe geht dat met ons heen? Wir haben die Jekse sind. Wir leben für den Spaß. Ein sind je wie Salat. Hoe geht dat met ons heen? Ah, doe die, kom op. Hoe geht dat met ons heen? Ja. Wir haben geen Jekse zin. Wir leben für den Spaß. En sind je Salat. Hoe geht dat met ons heen? Het is feest hier, hè? Oh, veel met. Het lijkt wel alsof u vergeten bent dat hier een ernstig misdrijf heeft plaatsgevonden, hè? Thans is het namelijk tijd dat ik u ga vertellen wie de dader is, hè? Het was een delicaat onderzoek, hè? U leek allemaal alibis te hebben, hè? Alibi, daar wil ik niks mee te maken hebben. Alibis, hè? Die ook niet. Al ging het helemaal niet om de vraag wie er allemaal een alibi had. Het ging meer over de vraag wie er allemaal geld kon gebruiken. Hè? Meneer Nul. U heeft 2 madammen te onderhouden, hè? Dan heeft u veel geld nodig en het liefst zwart, zeker, of niet? Rita en Anita zijn fatsoenlijke horeca-ondernemers. Hele, die hadden geen geld nodig. Zwart. En Paul en Leo dan, hè? Wat? Ja, jullie hebben er wel zeker geld nodig, hè? Waarschijnlijk om eens een fatsoenlijk LVK-liedje op te nemen, of nee? Of, en dat is een gouden tip van mij, om de jury om te kopen, hè? Oh, nee. Wij gebruiken helemaal geen geld. En we hier hadden dan, genoeg met optredens. meneer de artiest, hè? Ramon Clément, hè? U speelt in zoveel van die achterafzaaltjes. U zult wel moeten bijbetalen om daar te mogen staan, of niet? Mijn lieve inspecteur, ik snabbel me ganz simpel. Ik heb geld niet nodig. Nog genoeg. U bent ook crisismanager, hè? Misschien veroorzaakt u juist wel een crisis, hè? Om er zo aan te kunnen verdienen, of niet? En hier, Pieter. Of moet ik zeggen Patty of Pam. Of die andere Pam, hè? Als u het al gedaan zou hebben, wie van u heeft het dan allemaal gedaan, hè? Ja, luister, ik weet zelf ook dat ik niet weg ben. Oh. En daarbij heb ik dat geld gar niet nodig. Ik vind geld sowieso, het 2024. En deze madame hier, hè? U heeft geen motief, hè? Maar misschien heeft u ook geen motief nodig. Daarnaast ben ik nog de transcripties, hè, van mijn gesprek met uw cavia, hoe heet die, en André van Duin, te ontcijferen, hè? Cavia gekald. En dan hebben we hier nog een Akela.
Maar goed, als ik iemand van de scouting en zeker een Akela niet kan vertrouwen, hè, wat moet het dan heen met deze wereld? Hè? En hier, achter mij en om mij heen, hè, het tabaksorkest of zo, hè? Ja, stelletje snabbelaren, hè? Met die peperdure instrumenten van u heeft waarschijnlijk geen geld nodig, hè? Waren het niet dat de rijken tegenwoordig steeds rijker willen worden, hè? Ja, dus iedereen kan stelen, hè? En wie heb ik dan nog niet gehad, hè? Louis, heb jij misschien nog iets te zeggen, hè? Ik zal niks. Nee, weet je wat het is? Al 60 jaar kreeg hij immer en overal de schoot van. Ik ben helemaal de zeekstiep. En is dat misschien niet onterecht of zo, hè? Ik zal niks. Maar misschien is dat ook helemaal niet nodig, hè? Wieso, wat is? Kijk, u heeft één ding over het hoofd gezien, hè? Aan de overkant van de straat stond ook een camera, hè? En laat ik daar nou toevallig de beelden van hebben, hè? Kijk u maar eens mee. Spoelen er even door tot de laatste paar secondjes, hè? Zucht dan. Wat is dat? Wat is dat? Ietsje. Oeps. Nee. Ik had dat toch alleen maar voor u hier door. Jongen, ik hou een Janse jongen jodentip. En een kameraad van een kameraad. Door een neef van. Die zit in de bitcoins. En daar hou ik een Janse zeker een tipje door. En toen had ik dat geld, zeg maar, je leent en op de bank zat. Ik wist toch niet dat sto u aan de kast, jongens, lichten. Je leuft me. Er is niks meer dat geld. Knabbeljood, ga niks geklauwd. Dus het is allemaal weg. Afgenomen. Zo is dat van die. Silence, hè? Net gedaan. Louis, kom maar eens met mij mee, hè? De sterke arm der wet zal u aanstonds meenemen, hè? Loop, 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 hè? Dat is ook richtig. Loopt u maar, hè? Dat heb ik toch nooit gedaan. Nee. Samen niet. Wat is dat geld? En misschien nog wel belangrijker, hè? Dankzij Plumeau is deze zaak weer helemaal opgelost, hè? Oh, meneer Plumon, ze vieren nu maar vrij gewend. Maar zeker, maar... Jongen, nu lust dat toch even. Alsjeblieft. Ik had dat echt alleen maar voor u gedaan. Voor ons gedaan. Hé, luister, het geld is er echt nog. Ik had het alleen maar... Ik kan het niet lossen, zie je. Hé, op de rekening steed het je wind erop, te waarde, bis... Och, is het voet? Oh, wat een verrassing. Ja, allebei. Dat is pijn. Voorzitter. Kom hier. Wat is dat? Wat is dat? Met het Judith moet je ongeveer wat erin moet zitten, toch? Moet een goede schatting maken, ja. En nu nul. Tja, min. Min nul. Mafketel. Wieveel? Hè? Wat? Hey, want dat stemt wat hij steekt, wat? Nee, dan is in een halve dag zit die centen 11 keer meer waard worden. 11 keer? Ja, zie ik al. Ja, dat kennen we hier schoon. Maar we kennen nog de behaarders. Dat kennen we. Boek mich dat terug. Ja, doe het terug. Ja, zeker. We gaan de vergunning zwaar. Ik heb het ons overal over. Ja, zeker. Maar dit is wel hier. Ja, dat is geweldig. Domme jongen. Fantastisch. Ah, wel, Louis. Uw vrienden lijken u in de steek te laten, hè? Ja. Maar misschien zullen ze u uiteindelijk wel gaan geloven, hè? Kijk, ik laat alles varen, hè? Er is immers geen klacht ingediend hè, tegen u. Dus ja.
Plumeau zegt, salut hè. Ja. Leuk, ja. Dat is Ja, leuk, kijk. joh. Och, kijk Kijk, toch. zie hem daar staan. Ach, daar is ze nog, daar, jong. Ach, daar is ze nog. En jong, nog een maar, hé. Ja. En? Ik ga het wel van je maat wat. Oh, dat is goed. Zal even kijken of dat Maar weet je wat het nu is? Oh ja, dank u. Ik begrijp wat meer gaan dan verkeerd. Ik hou het echt alleen maar goed willen doen. Ja. Je bent van een verein. Ja. Richtig gevloekt. Weet je, Ja, maar Louis? Geef het getiet. Komt maar goed. Ja. Kunt wel goed. Trouwens, nu voor toch uw vergrootheid, hè. Maar ik nog een tip mag geven, wa? Ja. Want ze eens beleggen, wa? Beleg in godsnaam in goed. In jood? Niet in jood, in goud. In jood. Goud is goud. In jood. Ach, Wat? man, In ja, goud? goud is In goud. de Ja, goud? kom maar. Goed is goed, om lekker van te leven. Goed is goed, zo zeker wie de bang. Goed is goed, om te krijgen en te geven. Goed is goed, niet goed die leven lang. Hey yo hey, hey yo ho. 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 Al jaren speel ik met in zo'n loterij. En toch het gouden kufferke, geen aminaas voorbij. Lotto, toto, jackpot en de loterij veel vreugd. De centen vliegen uit de buurt, dat is eeuwig zin. Ik krats met bouw ongeluk en nog ben ik niet riek. Hou ik me in groot belang, de opa hou gelijk. Goed is goed, om lekker van te leven. Goed is goed, zo zeker wie de bank. Goed is goed, om te krijgen en te geven. Goed is goed, blijft goed die leven lang. Hey yo hey, hey yo ho. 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 Ze zagen geldig crypto, want dat is de laatste schrei. En midden de ganse bitcoin zit ze strak er werkjes bij. Het wachtwoord ram vergeten en het mailtje ben ik kwijt. In plaats van miljonair te zien, ben ik nu bouw failliet. In zekere belegging, dat is wat ik wil aan. En nu ik dan gevangen had, ben ik een rieke man. Goed is goed, om lekker van te leven. Goed is goed, zo zeker wie de bank. Goed is goed, om te krijgen en te geven. Goed is goed, niet goed die leven lang. In turbulente tijden is het goed en vast te weten. Beter nog wie rente is de rijkdom goed geneerd. Daar ondanks gouden bergen is het goed dat men bedenkt. Het is niet alles goed wat blinkt. Goed is goed, om lekker van te leven. Goed is goed, zo zeker wie de bank. Goed is goed, om te krijgen en te geven. Goed is goed, niet goed die leven lang. Hey yo hey, hey yo ho. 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 Hier huurde het al, dames en heren, aan de eerste noten van het slagwerk van ons fantastische combo.
Dat woord hing ik nergens voor 2026. We zijn rijk. We kunnen alles doen wat we willen. Maar we worden al rijk. Wat er vast te lovend is, zijn we rijk. We danken u voor het komen. We hopen u direct nog even terug te zien, hè, jongen, in de wirtschaft. Dames en heren, mag ik een daverend applaus voor ons Toebak-combo. Een even daverend applaus voor onze cast. Gasten, Paul Verlijn, Ramon Clement. De jongen van de techniek boven, Kai. De Pascal en Hinge de Buun, de Marcel, hem zit er niet. Als regisseur zit ook in de zaal, gans bescheiden en gans vuren naar Arno Stelligens, jong, laat ik eens zien. Arno Dekkers. Zanens ben ik in de vergeten of kunnen we zingen? Ja, we kunnen wel zingen. Hè. Zullen we zingen? Zing er met. Stellig vuren klingenplei, met schienballingen pluim erbij. In kruising in het centrum van de stad. Het broeste van bedrijvigheid, van leven en gezelligheid. In plaats waar oudste tram gevaren had. In wirtschaft lu en wat voor nog hingen de goed kuts verstehen. En een mooie stemming in de boet. De hergod trok zich dat niet aan. Hij stond door met de rug op aan. En bij de pieg kwam alles toch weer goed. Laat ik huren. Hing ik een hergods voet. Jo, hing ik een hergods voet. En laatste glaasje moet verschot. Hing ik een hergods voet. Hatsje, hing ik een hergods voet. Jo, hing ik een hergods voet. Laatste glaasje moet verschot. Hing ik een hergods voet. Ja. Uit Holland of uit Engeland, van jieke rang en jieke stand, dat jieke ganger voor zich door wie heen. En houden zich bij je gepak, dat wordt nog vlot het buigemak. Geschwek en eiing doepelen met zing. En wordt het toepen dagen door, en wordt me weer op heen maar goor. Dat wordt het stukje drugs een goed probleem. Wat voel me dat een roet gaat vlot, dat voel me zich de box kapot. Ik vraag ik wie vertelt ze hoe ik het heeft. Hey! Hing ik een hergods voet, jo, hing ik een hergods voet. Dan voel ik mich de box kapot. Hing ik een hergods voet, hing ik een hergods voet, jo, hing ik een hergods voet. Laatste glaasje moet verschot, hing ik een hergods voet. En doe het hier, kom op. Laatste glaasje. Hoor. Allebei. Hing ik een hergods voet, jo, hing ik een hergods voet. Laatste glaasje moet verschot, hing ik een hergods voet. Hing ik een hergods voet, jo, hing ik een hergods voet. Laatste glaasje moet verschot, hing ik een hergods voet. Dank u. Weet je waar ik een hekel aan heb?
En een erbarmelijke hekel eraan dat voorstellingen en het bedanken niet helemaal rond zijn. Want terecht, Paul, geweldige muziek, fantastische techniek, een gastvrij theater, een geweldige cast. En dan mag ik eindelijk een keer als pruts amateurtje, eindelijk na 14 jaar, eindelijk eens een keer meedoen. Dan laat ik me verdomme de kans ook niet voorbij gaan dat het bedanken ook gaat zo wie het huurt. Dat voor dadelijk een ernstig zwaar applaus. Bijna op de schaal van 8,9 van de schaal van Richter. Dat is bijna 10 voor de snelle rekenaars, hè? Ja? Voor deze gisteren in Maastricht bij de Narre Universiteit gepromoveerd tot dokter humoris causa. Paul Munsterman en Leo Keulaert! En dan, als het nog geen traditie is, is het vanaf dit moment dat hier bij het uitgaan van het leeg het gevoel krijgt dat je wilt roepen. Ja, ja. Lommelen, lommelen. Oké. De overschiete kleier, die moeten nu bewaard. Wat bier nog verstoft wordt, dat moet bij je geschaad. De man nog door met poetsen, al hoeft dat dukkers niet. Want wanneer de kerel langskomt, dan wordt ze die weer kwijt. In de zoveel weken kom hij weer door de stroot. Waar hingen op zijn kerken, zong hij in de mond. Loemele, loemele, haderloemele, kom kiekens in de kist. Ja, loemele, loemele, laat eens kijken wat bij je gezuurd is. Loemele, loemele, kom hij door met een best niet zoveel liggen. Ik heb pungel aan de woord, dan is een lieden maar ervoor. Vul dit wit, of vul dit tegen. Ja, winkelen, loemele. Jawel, wie meer naar hoog gezuurd wordt, wie beter wordt toes. Al hou me luxe indruk, dat handig wordt gevoes. Want voor de pungel loemelen, dan vosje wie ik hink. Ligt me een gans klein pupje, niet goed er wie in de pink. Met een windvogel, een moeilijke, een pieke gans vereerd. Al horen het klinkhollen, wordt op de munt wit. Loemele, loemele, haal de loemele, kom kiekens in de kist. Ja, loemele, loemele, laat eens kijken wat bij je gezuurd is. Loemele, loemele, kom maar heen om met een best niet zoveel liggen. Ik ben pungel aan de woord, daar is een liede paarden voor. Vul dit wit, of vul dit tegen. Loemele, drieënen. Wat houden vurig snerven, want heer het wogen gomp. Wat moet zo tegen blieken, wat of van vond. En wenn het juiste min wordt, dan komt ze door een hoes. En snapt dus wat ze kriegen, kost jezelf de ziekste bloes. Een stukje van de opa, de lakens van gebed. De pungel van de pap en van de oma het concert. Loemele, loemele, alle loemele, kom kiekens in de kist. Ja, loemele, loemele, laat eens kijken wat bij je gezuurd is. Loemele, loemele, kom maar heen met een best niet zoveel liggen. Ik heb pungel aan de woord, daar is een liede paarden voor. Vul dit wit, of vul dit tegen. Jongens en meisjes, de laatste keer de kuppen, hè. 1, 2, 3. Loemele, haal de loemele, kom kiekens in de kist. Nog een keer, kom op. Ja, alles kijken wat de eerste gezuurd is. Loemele, loemele, kom maar heen door met een best niet zoveel liggen. Ik ben pungel aan de woord, daar is een lieden paarden voor.
ze liggen gerust van loemel, Paul en loemel. Hey! Dank je.